zei net al even, dus ik ben geen voorstander van rekeningrijden. Automobilisten kunnen dus op u rekenen? Ja, en op dit kabinet. We hebben eigenlijk ook als kabinet steeds gezegd, dat gaan we niet doen. Het is te duur, het is te ingewikkeld. Er komt zoveel bij kijken dat we dat niet willen. En ja, er zal altijd over gesproken worden. Maar ik denk dat als je een vorm wil gaan invoeren daarvan, kies dan de positieve vorm waarbij je mensen gewoon beloont om uit de spits te blijven in plaats van andersom. Dus ondanks de toegenomen vraag om rekeningrijden, wat je nu al hoort, u houdt uw rug recht? Ja, maar kijk, in dit soort tijden, als er files zijn, en dat is natuurlijk ook heel vreselijk als je in de file zit en je wil naar je werk of je wil naar huis, dan wordt natuurlijk altijd onmiddellijk de discussie over rekeningrijden weer geopend. Maar ook dat is een systeem wat nog heel lang duurt voordat het er überhaupt komt. Want als je dat budgetair neutraal wil doen, moet je ook je hele belastingssysteem aanpassen. Je moet nadenken over een technisch systeem wat werkt, wat niet te veel rompslomp oplevert voor mensen. Dus het is heel complex. Terwijl we tegelijkertijd op dit moment werken aan het maken van nieuwe wegdelen, wegschakels die er nu niet zijn. Hè? Een verbinding tussen A13 en A16 of de A15 doortrekken of een ring om Utrecht. En dat gaat wat mij betreft op korte termijn veel meer oplossen. Precies. U gaat er niet aan meewerken in ieder geval? Nee.